mama. Ik treed dan op in een band. Hoi mam. Papa had supergoed gekookt. We hebben spaghetti gegeten met rode saus. Kou kunnen wel 25 jaar worden. Als je een kou goed verzorgt, heb je een vriend voor het leven. Als je hem houdt, gaat hij zeker dood, dus je zet hem terug. Nee. Klaar, basta nu! Kauwen leven in een kolonie. Eentje, het moedigste mannetje, is de baas. Hij heeft het mooiste vrouwtje. Maar hij moet er wel iets voor doen om die plek te krijgen. Eerst links, daarna rechts. Hier zit een hond, is levensgevaarlijk. Dieren en planten horen buiten. Wat rustig.